hou ik net zo van. Maar ja, ja, dat ben. Is het niet telefoon? Ja, dat meent. Die kan ik eventueel op het laadplatform lezen. Later ik nog op ik nog tegen. Nee, dat gaat er ook net. Ja, maar het wordt een zandje. Dus ik ken alles toch? Als je wat achterop zit, dat er net... Oh nee, is het heel door rug. Dan zit er niet in. Ik ga er een keer opkomen. Oh, no, ja, dat gebeurt je al zei wat. het al wat. Je zei het al wat. Jongen, Wat zei het dan? Wat een techniek. Ja, dat opladen nog helemaal wel. Draadloos opladen, nou oké. Ja, dan was hem sadel, dan later goed draadloos opnemen. Nou, net. Ja, zo heel laat. Ja? Oh, mooi. Nou, maar achter dus denk ik. Ja, ze zit een knik in opbreden. Dan ligt het net samen, je zit er al. Een knik? Ja. Wat voor knik? Nou, hier rent net helemaal jocht. Maar ik rijd altijd op deze gasbaan, maar daar hoeft nergens naar te zien. Als die een beetje zo riest, dan komt het helemaal goed. Oh ja, maar je kan een camera hier, hè? Feiten zo. Dus nou zus dat er net rucht is. Je komt er in één keer dichterbij. Het komt in één keer dichterbij. Ja, maar het komt er nog die wijbels geven. Nou, als je in horen mafkees komt ja, daar komt het al. Oh ja, dan gewoon zo opdraaien en dan ging we die kant uit. Is het richting Kolm? Ja, dan gaan we kalm. Kolm. Maar dit valt er onder de triemen? Dit is de triem, ja. De triemen, want ik zeg dat ding, zeg de triemen. Maar is het Ja, de triemen? Ja, het is triemen of de triemen. Oh, in het Nederlands dan de triemen? Nee, in het Fries is de triemen en in het Nederlands is het triemen. Triemen. Ja. De triemen. Dat is toch eigenlijk kapot, hè? Ja, heel apart, joh. Ja, nou, ik snap het soms ook. Wat er in tuin gaan we nou weer herten daar in Longen? Ja, dat ben ik. In het herten? Ja. Of reeën? Ja, reeën, herten. Ja. Van hetzelfde. Nou jongen, leuk dat even hier even mij is. Ja, ik ben, nou, wie wil nou even een rondje door de omgeving hier? Ja, iedereen een beetje rondjes door om jou. De meesten die naar show, die show er niks van, maar we kunnen wel een beetje uitlezen waar we nog showen natuurlijk. Hè? Nou, ik ben nu bij van opbreder die ook aanslaan, dan moet ze maar een beetje inschatten waar we zijn. Het is hetzelfde denken. Ja. Even zien, maar dit is een look bij, hè? Ja, dit is de trekbij. Oh, de trekbij. Ja, Ja, ik ben heel Fries, hè? Dus een look bij. Ja, maar dat is trekbij, dat is Fries. Ja? Ja. Zijn daar niet in een look bij? Nee, want het is op boord zit ik trekbij, mijn EI, dat is nog altijd Fries in mijn beleving. Er zit een dikke roofvoer daar, zie je dat wel? Wat die op? Ja, weet ik niet. Die wordt ook vrij. Zie je dat? Een moes bitter. Ja, weet ik Ja, niet. Een best beest in ieder geval. Ja. Maar ja, dat had die hier op Ja? het platteland. Ja, maar toen zei ze niet direct dat ze met toen we voor de auto instappen van dit is het mooiste plakje van Friesland hier. Ja, maar, nee, maar dat is het nou ook net, maar dat is gewoon meer de omgeving hier veelt heel oors, zoals het verder Friesland hier is. Het veelt hier gewoon oors. En toen komt ze op de plakken vanzelfs. Ja, ik kom overal, maar niks veelt als hier. Gewoon een beetje, ja, oh je protte bien zijn, dat vind ik mooi. Ja, dat mag ik wel doen. Ja, maar ik zeg van de komst al, maar dat is natuurlijk net alleen in Friesland van me gisteren, want ik had Nou, ik sta in Noord-Holland en ik kom in Limburg en Zeeland zelfs, dus het is Ja, altijd 4 nachttoeren van het werk. Ja. Jeetje jongen, hoe komt ze toen die adressen dan? Nou ja, Heel via het zelf. internet zien we en dan wordt het al heel makkelijk. Maar is toen zo van boeking? Ja, ik ga een agent en die hier zorgt ervoor dat er werk binnenkomt, maar Ja. ik zorg er zelf natuurlijk ook wel voor dat er gewoon werk, vooral lokaal meer werk binnenkomt, zeg maar. En die agent die doet wat meer randstad en nou ja, op basis van Nederlands, zeg maar, wat boekingwerk. Ja. Maar ja, dan haast vaak wel wat gruttere partijen en gruttere bedrijven en zo die dat doen. Ja, want voor de meesten die het heel nog aan het weten natuurlijk doen, best. Ik kan me het voorstellen wat je dan een shot en totaal naar wit was het best, maar goed, dat maakt niks uit. Doe best wit, zeker beter bekend als Curvilicious Diamond. Ja, of de koningin van Hudewijn Jasses. Dat is waar de meeste mensen niet van kennen, denk ik. Ja. Ja, dat heel, want inderdaad, dat is een fragment van uit een heerreportage. Die is. Dat is een 4 wielien bijna. 4 wielien alweer bijna. Ja, bijna 4 wielien. Die ging toen die ging van weer viral. Ja. Omdat ze toen inderdaad in de kaas boet nog zo de peuk opsteken en toen Ja. waaide het te bot. Ja, het waaide heel bot. En toen hing dat aardak dus ik nog net. Daar heb ik oversteken. Ja. Ja, dus toen sloeg het me om mijn kop en toen dacht ik, jasses. 4 Ja. jasses. Maar ja, ik ben echt wel wat loerd op tinker. Dus dan kreeg ik van zo'n ding. Dus hoor, ik zei al niet alles wat ik denk. Dus op dat moment zei ik dat eigenlijk. Toen dacht ik, oh jasses. Ja. Wat waait het je boord? Het liep er net zo waarschijnlijk. Toen schrok ik ervan. En ze weer rieden nou naar Boetenposten, want ik zoek eigenlijk al vrij. Ik vrees me nog af waar het op squallen zitten. Boepenpast, ja, Boetenpost, ja, hè? Boepenpast. Welke squallen dan? Lauwerscontainer. Ja, daar ga ik zitten.
Daar ga ik zitten op Aardegebouw en op een lid. Maar de lid zit er inmiddels al de lid meer. zit er. Ik op zitten op de lid inderdaad nog. Die Toen zit er nog, nog ja, meer. en wie eerst dan weet ik nog wel. In mijn tijd hadden ze die naam betocht, de lid. Zo. Eerst weer de fakkel volgens mij het eerst. Ik weet het net. Wie had die gas op een lid? Ja, gas. Ja, dat is mijn boorman bijna, hè? Oh ja? Ja, ze ben overhuizen, maar ze ben altijd bijna naast thuis. Maar als ze het aanmaken dan, die squallen? Ja, zeker. Zeker. Geslaagd ook nog. Ja, hè? Ja, joh. Als ik aanmaken net geslaagd, dat kent Ja, dat wel. ik ga het aanmaken. Ja, Wat had ze erin dan? VMBO. Oh ja. Ja. Hier zit het direct dan, want ik TL die ik, ja. Theoretisch. Oké. Ja. Ik word net te moeilijk haar. Ik kun je Nee. HAVO-niveau krijgen, maar toen dacht ik, ja, Oh. dan maak ik heel vaak in een boekje en aangezien dan. Door met TL, lekker makkelijk. Dus ik ga er wel haar voor in, maar ik ga het gewoon net aanmaken. Dat ik Ja, dat ken ik. Ja, Ja, nee, dat ik had ken ik. TL die in en dat ga ik mooi aanmaken. Dat ging ja, hartstikke best. Ja. Ja. Hey, en wanneer is nou dat drag queen gebeuren van die begon? Drag queen gebeuren. Ik vind Ja, dat- de drag queen dat- gebeuren. Dat is gewoon een beetje... Ja, maar dat is wel een beetje Fries, hè? Want dat Ja, zat er ja, mee in. ja. Ja, ik ken dat wel een beetje omarmen inmiddels, hè? Dat het hier al een beetje oors besprutst en benamd wordt als in de rest van het land, of zeg maar. Want daar hebben ze altijd wel wat meer... nee, daar kiezen mijn voornamen net. Hier is het heel vaak Abitse en dan denk ik... Ja. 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 We zijn in Friesland. Ik liek je echt op Witsen, denk ik dan ook daar in grote jurk komen in mijn broek op en dan zei ze Witsen. Dan denk ik, oh ja, wie ben in Friesland? Ja, die meesten Dat is denken deze ding gewoon in die ja, artiestennamen maar, net. nee, maar die ken ik gewoon. Dus dan denken ze, oh ja, hoe heet het ook alweer? Ja, dan krijg je dan, ja, maak het zo vol. Maar wanneer worden Wietse dan Curvalistische dames? Nou, dat wie echt een periode maar de roze zater in Ljout. Toen is het eigenlijk al een beetje begonnen. En nou, daar zei ik toen drag queens. Nou, dit verhaal heb ik natuurlijk al zo vaak Ja, verteld. En toen dat- dacht ik, ja, maar dit kan wel een beetje beter. Dat vond ze net goed genoeg? Nou, ik dacht, nou ja, is dit alles? En toen ging ik het op internet opzoeken en toen dacht ik, maar dit is net hetzelfde. Nee, het ziet er wel een beetje anders uit. Was toen dan de eerste of was toen daar Nee, wat ik daar... daar zeg en wat ik dan op het internet zag, dacht ik, nou, dit is net helemaal... Dit is net hetzelfde. Dit is een beetje anders. Dus toen dacht ik, nou ja, misschien mag ik zelf maar een keer proberen. Nou, dat begon ik net van harte. Dat zeggen nog minder uit dan dat ik al dacht. Maar op een gegeven moment... Maar hoe kwamen ze dan überhaupt er al bij? Ik zou in drag queens en dan denk ik van, nou, ik wil mezelf ook eens als een drag queen, want ik nou, kan ik dat. dacht, dat ik ging gewoon een keer proberen. Dat vond ik wel leuk. Maar wat is het dan in die, dat je denkt van, ik wil wel graag om je op die manier uit te doen? Nou, ik dacht gewoon, dit maken ze een keertje proberen. En nou, wat met die make-up omklooien natuurlijk. Ja. En nou, na een tijdje een beetje oefenen en toen werd het wat beter. En toen hadden we een keer vrij, ook een keer optreden. Maar nee, ik ben natuurlijk gewoon met het oefenen en gewoon een beetje proberen. Ik ben toch wel benieuwd naar een stap waarom ik denk van, hey, wat ik zei is van, nou, nee, dat ben ik toch net volle meesten die zich als een drag queen klaaien, of mag ik het zeggen? Of een drag queen binnen, ik weet niet precies hoe ik Ja, het die zeggen ben, ja, drag queen binnen. Ja, voor mij is het werk natuurlijk. Dat is denk ik net voor iedereen. Maar Nee, ja, maar- het is, ja, hoe dat ooit begonnen is. Wie Ja, is daarvoor ik denk, wie is daarvoor al theatraal bezig? ja, Of ik ben voor wat voor altijd, dingen? altijd de meest uitgesproken persoon die het maar bedenken kon. Dus Ja, ja, hè? ik had het overal mening over. Ik voel altijd overal wat van. Ik heb nooit standaard kleding aan, nooit wat naar aan hier. Nee. Nee, dus het is bij altijd al een beetje boetende lijntjes. En toen dacht ik, ja, dit is eigenlijk is het wel leuk. Toen dacht ik, nou, maar gewoon een keer proberen. Maar ja, toen vond ik het eigenlijk wel leuk. Want wat vind je daarin dan? Wat is dan het idee? Ja, het is gewoon het hele creatieve aspect waar je mee bezig bent. Het is zoveel meer dan alleen nog op een podium staan of alleen nog een paar grapjes meidje en meestal een beetje vermijdje. Het gaat van hier en make-up en kleden en het voorbereiden. Het is gewoon een heel creatief proces wat ik gewoon heel leuk vind. En het is gewoon kunst. En dat vind je er heel veel meest. Het is gewoon kunst. Drag queen wezen, dat is echt gewoon kunst. Ja, het is gewoon een levend kunstvorm. Eigenlijk. Zo is het beste bezien. Ja, en toen kerst het net als wietsen, zeg maar, zou je het doen. Nee, dan klopt het net. Nee, dat klopt net. Ja. Nee, dan klopt het net. Dat is er eens uit, hoor. Dan Ja, ga ik in mijn ja. cup en dan is het net... dan is het aspect van drag fot, zeg maar. Als ik het Ja. als mezelf dan zo... Want dan Ja. was het natuurlijk naast de koers zitten natuurlijk. Nou best natuurlijk net in drag natuurlijk. Dus Nee. dan had
Nee, gewoon lekker als mezelf. Nou, ik ben blij dat ik net in de rijk in de auto zit met deze tyfus zitten. Het zwit nogal. Oh, jongen, dat is een gelegenheid. Je mag er wat voor oor houden, wat is dit? Ja, nou, dat zal ik niet vertellen als we de rijk wat over gaan maast. Ja, al de verschrikkelijkst. En Ja. zit dat in een soort van drag community of zo? Met oren drag queens en Nou, oren we hebben drag natuurlijk mensen? niet heel protten. Ik ben echt super vol. Ik kan ze volle net opnemen eigenlijk, hoe vol had er net binnen. Maar ik ken ik niet heel protten. Maar ja, community, ja, wie nemen al, ja, maar koren een soort van familie, zeg maar. Want het door toch mij zien al. Ja. Het is wel een soort van groep. Die mij zien al en elkaar probeert te beschermen en elkaar probeert te behoeden. En we proberen elkaar altijd wel op de hichten te stellen. Dat we het er op bepaalde mensen bijvoorbeeld lastig van worden. Wat we iets opvalt. Ja, dat het gebeurt en dan. ja, dat het een terugkerend iets is op een bepaald plak. Dat we toch wel een bij elkaar onjouwen van hey, dit is net helemaal hoe het is, maat, zeg maar. Oh, wat zijn dan dingen die gebeuren dan? Nou ja, als een beetje naar de Nations, dan ben ik gewoon, er is in Amsterdam ben ik gewoon onrijden door een taxi. Oh. Ja. Heb je er een taxi om wat voor reden dan? Omdat ze Nou, die wilden drags- hem net mij nemen, zeg maar, die wilden de drag queen net mij nemen, hier net, die taxichauffeur net. Nee. En nou, daar zei ze wat van nou, dat ze dat net normaal vonden. En toen moest hij haar onrijden. Ja, dat is echt niet helemaal. Jeetje, nou, dus ze mogen meer komen rijden lopen. Ja, dat gaat de camera. Hier de camera, oh ja, die mogen meer komen rijden. Dat is echt wel. Ja, Die wordt er op binnenbord. dat is ik niet vertellen dat ik dat dit jaar is aan keer jij mij maken ga op deze Een straat. beetje meer Wat man er? dan ervaren dat er wat meer is. Zo? Ja, zo. Ik weet het niet, jongen. Ja, ik weet het wel goed zo. Die trail misschien nog wat te vol. Ik weet het niet, maar misschien is het meer een steun of nee, dat maakt het niks uit. Nee, dat is zeker niet. Dat is een heel mooi systeem, dit. Prachtig. Ik weet het niet. Je zit Nou jongen, oors, je vind ik er de beugels in houden, we gaan dat leider graag in. Ja, inderdaad, ja. Maar goed, die willen dus haast onrieden, hè? Die Ja, willen maar dan ben ik toch? gewoon zoveel mensen die bedreigd worden. Ik wil onvan ben op straat in elkaar slaan. En dan denk ik, wees, wat gaat het om haken? We zijn al mensen. Ja. Fietsen die vroeger ook deel? Ja, je altijd zo, wees toen daar rijden. Het staat binnen, op het Ja, station. ja, zo fiets ik vroeger ook Ja. altijd. Ik zat ook precies de route rijden, zoals ik vroeger altijd fietste. Dus dat ik vroeger fietste. Hè? Ja, het leidt er dan een beetje over. Je is hier natuurlijk de lid, zie je de jocht van Roer aan. Ja, Dat is hier nou ja. aan je huizen. Is het Maar allemaal- dat, ja, dat is het ding wat ik gewoon een beetje. Het ding vind is, dan denk ik, mensen, we zijn al mensen. Wil ik nou gewoon maar rust. Ja, nou, dat Ja, is ook wist, omdat ik er zo nodig wat van vind, omdat ik me klaar is, dat ik me klaar op dat moment, omdat ik naar mijn werk daar ga. Wist, daar zei dat ik vind dat diegene van de zadellucht happen, maar dat ik doe op dat moment. Ja, Ja, maar ik zei er echt niks van, toch? Nee. Nee, een beetje leven lid, zei ik altijd. Leven en laten leven. Ja, dat maar is ik gewoon ben het dus, allerbelangrijkste. Ik ben zeggen om mensen die er iets van vinden en dat ik wel bereid Oh, ben er om... is zoveel actie, mensen die er ja. wat van vinden. En we worden altijd voortzetten als een bepaalde categorie. En waarom? Omdat wij een lidse categorie binnen. Dus we zijn makkelijker te beïnvloeden. Dus een orengroep denkt altijd, ja, maar wie ben mij meer en wie ben groter. Dus dat winnen we toch wel. Maar wie steen toch wel, is mensen mij altijd, wie blauw altijd steen. Dat is het ding. Maar wat is het dan, denk Die je? wieken net. Maar wat is het dan, denk je, met bepaalde mensen die daar een... Nou, er zijn bepaalde mensen die er gewoon een verkeerd beeld van hebben. Dat is één ding wat ik zeker weet. ja, En dan ben ik al meest actief hier trouwens. ja, oh ja, of 4. Ja, laatst hoe het krijgt uit. 20 of jaar. Ja, nou, dat is vrete midjes, hè, toch? Ja. Ja, 20 of jaar, dat is de laatste uren. Als toen was in de strafklas zitten. Ja, je voorom bij Jannie. Ja, maar dat zit er dus niet meer. En ik weet dus net of Jannie er nog werkt. Maar Jannie was altijd mijn grote vriendin op het laatste college. Maar als was in de Zit Jannie er vroeger ook al? Ik had geen idee, als we in de strafklas zitten, de strafklas. Ja, nee, zie je daar Ging ze beneden net? zo'n hokje? Wie ging trouwens net eruit, ik kreeg gewoon uit. Wie Wees maar net bang. Wie hè? hier beneden zo'n hokje altijd, voorom. En daar ziet Jannie altijd. Ja. En die moesten me aan zeggen bellen, ja, dat zie ik weer. Dus dan bellen ze mij de squaaltelefoon en dan kreeg Jannie op de telefoon. En die vrouw ziet er altijd heel kleurig type en die had hier helemaal toepeerd en die had een fantastische vrouw voor dat. Oh, En nou, en dan weer er wat en dan moest ik weer naar je komen omdat ik een keer 2 minuten te laat in de les weer. Ja, dan dacht ik altijd, jeetje, dat hebben we normaal ja, steeds. ik ben het echt al. ik ben meestal van Laus geweest, ja, dus ze zitten hier waarschijnlijk op squal in. Ja,
Jongen, er zit nou hier niet Nijmelo lokaal, terwijl jou vriend. Ja. Maar dat hier dus vroeger, hier bij de ingang, daar is dus een hokje en daar zit Jannie en daarachter zit het strafhokje. Moest het een nijbleeuwen dan? Ja, daar moest het snijbleeuwen, ja. Ah, kijk. Oh nee, ik ken het eerst, man. Oh nee, ik weet het eigenlijk niet. Sorry. Ah, ik weet het eigenlijk net. Ik kom maar wel op plak. Ja, Maakt niks uit. Nee, ik ga geen haast, dat scheelt. Maar het ding is dat, ja, dan hier is daarvoor dus een hokje. Maar geen trauma's over je komen? Nee, die zie je altijd mijn manier van Nederlands. Die zie je altijd in het hoekje. Dit is van dit andere gedeelte, hè? Dit op dat hoekje hier, daar zie je altijd die man van Nederlands. Zo heet het er ook alweer. Oef, nog Hier altijd zijn doekje in de nek, want hier is een les van zijn zoekerziekte, maar ik weet even net meer hoe het in riekt. de nek. Ja, simmers, dan hier is een koude doek in de nek, want dan hier het sapbord van de zoekerziekte, zwitterde sapbord. Oh, Ja, maar nu kom ik net meer op zijn naam. ik zei laatst wel, en dat bij mij in de buurt zeg ik een man die van me vroeger docent van mij was, nou die mocht 4 meter rijden natuurlijk, zei ik laatst op fietsen. Die zei, maar jongen, ik weet het niet nog gekend ik nog. Ja, ik kom dus heel vaak meneer Haakma van Adrikskunde nog voorbij op fietsen. Ja, die man joeg Adrikskunde, met zijn matje in de nekken. Ik al een mat zien, wat had die mensen maar iets in de nek? Ja, die matje in de nekken. De nekmeisje van het lauwe. En maar die wiegen gewoon zak keel en dan hier erachter dan een beetje hier. Dus nou ja, dan hier dan zo'n matje in de nekken. Oh ja, kijk, het vol mee, maar... Maar ja, dat vond ik altijd wel een beste man. Er waren echt wel leuke mensen en er waren echt vreselijke mensen. Maar de wie het niet? Oh, dat gaat er wel. Maar dat wordt het systeem is dan net foolproof. Dat is net een hoe er hem Nee, maar heel heel wat mis. rustig, nou ik remmen denk ik een beetje. Ja, nou dan kennen we Wist les ik bij die les ik nog een reunie toch geweest? Ja, maar toen zie ik er nog net. Ik ben nog maar 28, hè? Oh, du bist heel... Ik ben 29 volgende maar die maand. reunie weer net zo lang niet toch? Die weet toch maar een paar jaar niet toch? Of nee? Nee, die wie van begin 2000. De mensen die er komen mochten, die Ja, wien dan ja van... dat wie in die jaren. Dat worden Oh, onjong zo. van bepaalde jaren. Ja. Oh ja. En ik haar. Ja, zo ja. Ja, wanneer ben ik eigenlijk van Squalle Haggien? Tolwieling? En wat was de nijdien dan? 2014 denk ik ben ik er Haggien. En Oh. van mij wie dit tot 2010 of zo. En wat was de nijdien? Maar ik even denken, misschien kan ik wel rieden. Nou, vertel. Wat denkst? Nou, VMBO als ding, als er nou iets met MBO dingen had. Ja. Wat zou iets in nou dingen had? Nee, zien weer wat een kleurrijk persoon, een bloemschikken. Nee, met bloemen. En dat voel ik dus wel heel graag. Oh ja? Maar die opleiding wie ik toen net van... Ik nog met die, sorry. Ja. Daar wie ik toen net van aannam, van die opleiding. Oh, dat moest worden, bloemen. Ja, Ja. god, ja, bloemschikkers, maar ze heet het natuurlijk net, maar... iets met Ja, blom. bloemziekkunst. Ja? Oh, Ja. dat moest dus wel, maar dat is net van onnaam. Maar Nee. waarom net? Nee, nou dan moest het, ja, weet ik veel. Dus een intake Mijn was, intake, nou die meeste vond ik Ja? net interessant genoeg. Maar maakt het al niks uit. Ja. Ik had mooi, toen had ik eerst in 2 jaar pedagogiek dienen. Ja. Dus mijn baan. Nou, Oh ja. alleen nog toen kwamen mij dit gewoon klaar voor mij dat er een man in een kinderdagverblijf wie dit meer het bijmisbroek die nou kleer. Toen werd ik dus ontsleen van mijn stage en dat was ja heel moeilijk en dat woonden ze net aan dat het daarom ging. Maar ik moest in één keer abrupt stopje met mijn stagelocatie. Nou, toen dacht ik dit zou wel een beetje samensmeden toch? Want dat snap ik net helemaal. Want Ah. die weken daarvoor hier ik nou een voortgangsgesprek gewoon en alles weer goed en super. En ja, ik deed heel goed mijn best en ze vonden het al heel gezellig en nou, het ging heel goed verder. Maar toen werd er niet mis. Nou ja, toen ben ik overgegaan naar handel en nou ja, zo had ik mijn wij een beetje omheen gebouwd. Ja, nou, Handel? ik kan nog een eigen zaak gewoon in de tussentijd. Ja, want je in Heidzegel, die zit ik in de handel. Ja, vroeger zit ik in brokanten. Verkocht Brokanten? ik antiek en brokanten. Oh. Curiosa. Daar op datzelfde plak dan? Ja, Inthak. Oké. Ja. Dat past er wel mooi bij. Ja, dat paste er precies bij. Maar toen hield hij deze hobby nog net. Oh nee? Nee, er waren nee, toen die er bij hoorde. Ja, dan Ja. een dware hobby. Ja, jongen, die man had al je vreemde hobby's. Hij dwart wel. Ja. Het brengt al 30 hier een stukje balbuis op een plank. Dat is echt klein net. Nee, dat snap ik. Ja, ik weet net beter. Het is net beter dat je hem uit onthandelen is Ja. met verschillende dingen. Nou ben je dwarren, maar dat kan ik niet goed dat we erover wijzen. Ja, hij had altijd van alles en nog wat. En hij bedenkt ook altijd van alles en nog wat. Een beetje creatieve geest. Ja, nou, en hij denkt, nou, die is ook wel wat in en dan moeten we dat maar eens even proberen. Ja. Nou, zo doet er dat altijd wat. En hoe zit je hem uit dan als toen het staat door naar
Nou ja, als je chemie praten dus net zo heel vaak hier hoor. Dat is, ja, ik weet ook net waarom, maar dat komt net zo vaak om bad of zo, denk ik of zo. Maar als ik het dan van oormeesten uitgeven had, die dan met hem praten, oer mij, dat vind ik altijd heel interessant, hè? Want dat kreeg ik dan weer van oor te Ja, snap ik, ja. En die zei ze dan altijd, ja, je hebt een zak grutsk en die vindt het al heel mooi en nou, dat was druk en zo hier in het begin moest er natuurlijk wel een beetje onweer. Toen dacht ik, ja, waarom had die van mij dat doen? Dat was zo. Ja, snap ik, ja. Maar ja, op een gegeven moment toen dacht ik, well, toen zei ik wel dat ik gewoon voor de wil in hier en dat ik het leuk vond en nou, ik kwam altijd mijn big smile thuis en dan zei ik, jongen, die wil ik er haren wat voor vreemde praatjes en wist, dat is ook een beetje mijn werk. Ja, Ik hoef me net in te haren, ik kan alles eruit klappen wat ik eruit klappen wil en ja, ik zei dat het duidelijk alles een beetje mijn karreltje zout nemen. Nou, soms kan het karreltje zout beter de biljetten, want dan meen ik het eigenlijk hartstikke serieus. Maar ja, omdat ik toch in karakter ben, dan denkt iedereen dat ik grap meidje, dus dan maakt het niks uit. Dus ik kan alles eruit klappen, maar nou ja, dat vinden ze dan ook wel leuk. Nou ja, zie je natuurlijk ook wel eens her en der wat dat we hier bij een bingo zitten hadden of zo. En dan zei ze vriend praten, zei ik, is net zo zei het mensen, zei dan ook zo vriend praten. Nee, dat maakt het ook niks uit, maar die weten dat ook wel. Maar ja, ik vind het wel prima. Ja, zolang hij door wat hij leuk vindt, zei dat hij dan maar mooi terug in. Ja, dat doen we. Maar van mezelf is het net altijd zo heel bot, maar dan is het van oren. Van oren, ja, ik dan wel inderdaad dat er dan zei van ja, nou ja, en God al je best en lekker grutsk en nou, dat vind ik dan wel leuk. Ja, dat zeg ik ook wel eens vaker. Ik denk ook met mijn eigen oren misschien ook wel een beetje soms zei je dat je dan soms net altijd van, of in ieder geval een heid misschien wat een rustiger types die het misschien net gelijk. Nee, dus Mem die is ook altijd vaak wel wat enthousiast. Die is altijd wel en hoe wie het en wie het leuk en goede groep of een kutgroep. Want ja, dat maken ze natuurlijk ook volgens mij. Ik vind dat altijd heel leuk. Het is ook wel een wisselwerking denk ik, tussen die en die publiek. Ja, nou ja, het is ook een beetje, ja, wegkomstig jocht. Ja, ik ben wel eens op hele vrije bedrijven geweest, maar ik ben eigenlijk wel eens op een strikbedrijf geweest en dan maak ik de eerste grap. En die meesten die zeggen me, ja, in die doodse stilte, dan krijg ik er weer de dominee voorbij. Ja, toen dacht ik denk dat ik nou wel correct even niet zijn, dat was net helemaal cool of zo. Maar ja, dan denk ik op die tweede, ja, de boeks me, de wist was verwacht je kist, wist? Dat staat ook in de omschrijving als mijn boek, dat staat wel bij, ik heb geen blad voor de mond, en ja. Ik klap alles erin wat me voor het ding staat. Dan zie je bij Alicia trouwens sturen. Dan zie ik wat dingen bij jou hegere Piet. Ja, wist ik klap er voor het in. Ja. Ja, dat is ik dat willen toch? En ik wil juist een beetje lietse green zo gaan. Misschien bij mensen niet een beetje. Dat is juist dat vind ik juist leuk. Ja, toch? Een beetje uitdaging zie ik je. Ja. Die mensen een beetje uitdagen, een beetje dom praat. Ja, een beetje rare opmerking maatje. Weet je hoe ze in deze stad geweest? Deze stad hè? Ja, de wedze. Ja, tuurlijk kom ik hier al dagen deel. Ja, mijn oom kwam hier vroeger met mijn kant. Ja, ik rijd heel vaak deel. Ik vind het wel mooi op dikje. Ja, dat is wel dik. Zo even geen goudwijn willen, maar ja, dat is wel wat oors. Dat is wel wat oors, hè. Jullie dat de goudel. Camping hier blijkbaar. Camping de... Oh, daar heb ik met mensen praat volgens mij, ja. Camping de Wedze. Wat een mooi plakje van camping. Ja, dat zit hier een stukje verder. Ja, 400 meter 60. Ja, hier is de begraafplaats. Ja, dit is de begraafplaats. Ja, dat vind ik wel niet mooi, met die benen daarvoor. Dat gaat wel wat. Kijk, hier gaan ze net heel geleden, staat het zien. Zo daar met die vlaggen hingen, daar de camping. Nou, ja, best wel best. Echt mooie camping, ja? Best wel best. Ja, dat is een mooie camping. Oké, ik zou nog met mijn dochter een keer te kamperen. Maar dan had je er even die campingjes, jongens, door al heen. Prachtig is dat. Ja, dit is wel echt leuk. Ze wonen naar dezelfde camping als vorig jaar, want ze zei dat ik ijskoos daar vergeet me in. Ze weet niet dat ik het letterlijk betalen ga. Ze komen hier ophalen, dan heb je dat ding. Maar dit is echt mooi, hè? Ze daarachter in de camping. Dit is echt mooi. Misschien hoe druk het is. Ja, ongelooflijk. Er zijn wel 20 auto's. Ja. Maar ja, en het is een beetje zoals bij die daarachter, maar die skibier wordt. Ja, maar en de keur is hier natuurlijk een heel iets eens deze kant uit. Ja. En dan kan je staan zat natuurlijk een beetje in de heren. Oh ja. Dus dat vind ik ook wel mooi. Dat zit hier echt mooi bij. Ja, in welk natuurgebied is dat dan? Weet ik toch veel hoe het heet. Lazenpad. Het zwarte pad of zo? Weet ik veel wat. De zwarte. Maar eens even zien, het staat op bordje. Ik weet dat kennen we net onthouden, hè? Nou, dat weet ik net, doe je vaak deels uit. Ja, ik rijd wel vaak deel, maar ik zei altijd, ik ben geen AWB wegwijspaal, hè? Ik ken het al onthouden. Pingo de winners, wat ben dit? Dobben, pingo's? Ik ken net altijd alles onthouden. Nee, hè?
Nee, ik vind het ook wel eens wat. Ja, sommige stritten aanmerken. Als je hier dat parkeerplankje. Oh ja. Als je het Bootsma-paard. Bootsmas. Bootsma-spoel. Nou, daar zwemmen? kun je dan helemaal heen rennen. Dat is mooi, hè? Daar kun je dan helemaal... Oh ja. Zo mooi achter dat is voor de wel. volgende. Dan gaan we in de auto en dan gaan we de volgende seizoen door de wandeling. Ja, dat Dan is gaan we naar de goed. keuren. Dan gaan Dan we misschien doe ik dan maar niet door de Bootsmaspoel. Doe gost zo'n paardje hierin, Bootsma-spoel. En dat is hier achter Egypte. Dus doe reed samen dat marken heen, hè? Oh, bliksem, kort hè. Ja, nou, ik zal je wat vertellen. Wie had je al een keer spokentocht door de deel? Gewoon van Dat is Kamsweg. best. Nou, dan gaan we naar kant, joh. Hier rent ik ook wat moeilijk aan, hè. Of wij doen mee. Nee, die zit hier, deze ziet er achteraan. Oh, ja, wist die hier wat leeg maken. Ja, die ging wat leeg met me komen. Die had een stuk echt goed dik. Dan ben je Ja. een beetje lulkig. Oh, ik zie dat ze nou juist een beetje opgewonden zijn. Maar ja, dat Nee, dan ben lulke ze, als ze hier jochten, ben je gewoon een stuk omheen en dan wordt die helemaal dik. Die zet ik uit. Want ik deed vroeger met de kat, heel wat aaien, dat ik een heel dikke stutten van. Zo van, nou, die is zo'n een heel noffelig gevoel, denk ik. Ja, dat zou ik kennen. Dan zei ik altijd in een kat, die even een dikke stut, ja. Zing die even een dikke stuk. Als ik bezig natuurlijk, nee, dan had Ja, je zelf, kat. zelf bezig. Kat, maar ja, jonge kat. Maar is dan kat haar? Nee, ik gewoon net een kat. Oh. Nee, dank je. Maar ik denk, ik had zin in vriendin zei, nou Wel dan... hele leeuwenkatten hebben we altijd. ja, met wel leven, want ze echt hadden heel verschillende leeuwen. karakters natuurlijk, die beesten. Nee. Er zijn katten die ben vorig jaar bij zijn bij in de omgeving bleven, alle kittens. Ja, hè? En het enige wat ik heb bij mensen die zeggen, wat ga je hem leven katten? Maar kerst er een beetje van aankomen, hoor, van die Ja, beesten? Dan, natuurlijk wel. ja, ik ga niet wat voor soort is het dan? Hoe soort is het? Ik heb een mooi cijfers, mooi Oh, tekens. cijfers. Oh, dat is wel mooi. Ik ben echt mooie poesjes. Ja. Ja, Hoe oud ben je dan? ik ben nu 2 weken. Oh jeetje, heel jong. Maar Ja. dat je al liep, nou net, hoeveel mag ik Correct. zeggen? Ja, correct, hè? Ja. Correct. Wie je Heel voor- mooie lietse beestjes. Ja, dat is wel, ja. Ja, dat is wel. En ook gaan we net weer rijden. Ja, ook natuurlijk heide. Als sterk nou wat herinneringen lezen dan net. Nou, net volle. Kom blijven net. Nee, komt het net in de heide, wat dan? Nee, dat is ik ben het niet. Dat is ik zo'n grap natuurlijk. Dat zei ze dat ik maar gewoon, maar dat is net zo. Nee. Nee, ik had net echt connecties daar. Dus Nee, ik zou hè? net echt weten wat ik de maat per se. Nee, Nee. mijn familie komt erbij. Van der West. Mijn bebe weer Van der West. Nou, dat weten ze daar van mij al. Nou, dat zei de hele familie daar. Ja, nou ook wat merk ik bij dat ik wel net zeggen. Hè? Ik zeg niks meer. Oh, Ja. wat je zei, dat weet je erop nou, hè? Ja, daarom. Maar het is wel een mooi paardje dit. Ja, dit is mooi paard. De Ah. bakkerij zit direct met die ze moeten diepen. Bakkerij, waar zit Ja, je? daar. Hier? Ja. Oh. Dan zeg ik laatst, ik trouw weer ik wat heen, trouw de pijn of zo vol. Maar er zit ik niet helemaal bakkerij, maar deze bal, het is wel lekker, maar die wordt ook dicht. Ja, dat is schande. lastig. Ja. Correct net. Mooi verhaal, hè? Ja, daar we niks mee. Nee. Oh ja, maar nee, als. Vroeger ik gewoon zo'n scooter. Oh, hier zit de bakker. Oh, jij de bakker? Hier is de bakker. Ik ben hier, Ik zei ben dat? hier, staat erop. Als een bal naar dan. Nee, ben Oh. ik net. Ik heb geen ballen. De bal. Zo, dit is een zware paardje. Oh ja, het is zwaar, ja, het zware Dat lomontje. is die kant uit. Ja, maar ik dacht van ik aan het roosje. Goes die jogs. Ja, dat dacht ik, ja. Dan gaan we Net. naar de Westrijn. Ja. Ja. Is het goed net? Ja, spoorbuurt komen we dan uit. Zwergenbos, ik weet ik nog. Oh ja. Nou ja, spoorbuurt in ieder geval is die wat. Het is wel mooi. Je bent voor ons Delft zijn naar Hoestad, ik ben er voor even geworden. En dan gingen we ons met de Twitter Heide connectie fietsen naar mij. Oh, maar ik fiets ook wel eens hier deel. Ik Ja. fiets overal wel deel. Mooi paardjes, hè? Wild paard, oh ja, daar ben ik familie van meer. Wild paard West. Dit is Oost. Dit is Oost. Oh ja, dat ligt in de Blede Beul, maar zijn die had hit? Ja, die is echt goed rijden. Jeetje, nou al. Maar het seizoen al beginnen, Ja. maar het eerste waar we daar van de eerste op denken. Maar. Ja, maar dat is die ik heel goed in de waar heb, dat de ding is heel heeg weer. Oh, de UV. De UV is heel ja. heeg. Ja, denk je er nog nice, maar is die er niet? Ja, al dagen. Ja? Standaard. Ik had ze net kind. Standaard, Oh. maar altijd. Maar zonnebrand, Altijd elke dag, ik wil zonnebrand. er geen zinnen. Ja, Oh, maar is als nog je heel... het verschil wat denk ik. Nou, inderdaad, joh, wat is maar, huh? Ja, ik verbaan heb. Ik word al? Ben ik verbrand? Nee, du bent net verbaand. Nee. Verbrand of verbaand? Ja. Verbrand. Verbaand. Verbaand. Ja, het maakt het net zo vol uit. Nee, beide keren is net lekker. Beide keer baand. Ja. Ja. Ik weet het, ik zie niet, ik wel eens boeten nou inderdaad te lunchen of zo, maar een Ja, broodje lekker. kebab. Kebabke. Lekker even. Wat is je favoriete lunch? Mijn favoriete lunch? Nou, dat stelt zich een vraag. Broodje Ja, ik weet wel vragen carpaccio. hebben. Broodje carpaccio met truffelmayonaise. Oh, bliksem. Ja, wel goede specifiek, smaak, ja. specifiek. Ja, wel lekker.
Of, ja, wat hebben we nog meer? Ja, ik vind Franse lunch dus heel lekker. Franse Ja, lunch? ik maak heel graag crepes. Dat vind ik echt super crepes. lekker. Dus Crepes, dat maak een ik soort al van dagen die wel. pannenkoek met dan. Ja, heel dun, hè? Echt heel Ja, heel dun. dunne Maar als er pannenkoek. eigenlijk een beetje haast er heen loeren kennen, zo wat. Ja. Dan ben je goed. Ken je zelf ook meidje dan? Of, Ja, dat kies wel, maar dan moest ja, of een hele goede pannen hebben, maar dan moest eigenlijk zijn ding hebben. Als met zijn ding omheen draaien kist. Dat doe gewoon een skep deeg en dan draait dan zijn ken je er rond. Ja, dan ken je Dan is het super dun. Ja. Ja, dat kist eigenlijk in pannen bijna net voor ook al krijgen. Nee, dat is heel nee, moeilijk. Heel moeilijk. Dus de host van crepes, maar host van American pancakes, dat vind ik dik. Nee, Nee? nee, ja, ze krijgen wat een hap deeg in. Ja, dat is ook zo. Maar... Op tegen hem. Ja, nee, maar nee, dat smaakt het helemaal nergens naar. Maar die mensen, die is sowieso vreemd, dat ding, jong. Ja? Ja, dan zit ik weer op TikTok en dan Ja. scroll ik dat weer voorbij en dan hebben we zo'n Amerikaan aan het eten zien. Ja. En dan maakt ze gewoon pasta saus en dan maakt er een hele stak boter in. En dan denk ik, Oh, nou, ja. de diabetes zit bij jou weer in de straat en ik ga het hier zo aan. Nee, maar het is echt net normaal hoeveel roomproducten. En dan, Ja. maar dan doen ze dus al, nou, ik maak graag eten hier, dus ik maak ding vers, sausen en Ja. zij gewoon tomaat pureren, blenden en sieren eerst, nou ja, dan pellen en dan in de blender en pureren, saus maken. En dan doen ze wel wat room erin, hè. Maar daar maakt er voort tabak pakken room in en een hele stak boter. Dat is 250 gram boter. Oh ja, zo'n pakje. Ja, ja, een heel pakje, maar Heel dan pakje. nergens net om. Daar kan ik gewoon 15 koeken van maken van 250 gram boter. Ja, dan nergens net om. Maar als dat ook 15 verdeeld is, toch vet. Laat staan, als dat met 2 man op in de maas. Want dit is dan in Amerika, komt ze in boeteloon, hè? Ja, jongen. En dan, maar gewoon dat eten, die eetstijl, die heeft me zo net aan. Nee? Nee. Wist je wel West in Amerika? Nee. Nee? Nee. Laat ik niet doen. Ja, ik had er wel kennis, familie en heel ja? rotzooi en ding. En, Nou, dat is niet ideaal manier om erin te gaan natuurlijk. maar het steekt me al je net om. Van die Nee? pannenkoeken en dan duur ik daar maple syrup op en dan Oh haast dat wel spreuken. ja, zeker. Ik maak het wel. Ik hoef het niet. Nee, hè? Nee. Maar ja, Ik hier de les want ik met je hunning vind ik wel lekker. ik zal eerlijk zeggen, ik heb je wel eens van, dat is een app of zo, Too Good To Go. Ja, oh ja, dat Die vind ik wel leuk. Net sponsored, maar dan kreeg je zo'n verrassingspakket en er zitten dingen in die staan, als ik net is. En dan ziet volgens mij, oh, dit is die fiets ik wat. Ja, die maak ik graag breed uit. Ja, hè? inderdaad, ja. Maar goed, daar zit ook zo'n pakketje van die American pancakes. Want ik dacht, hoe doen ze dat toch eigenlijk? Dat die dingen zo heeg en zo, dat is zo blauw. Want zoals toen gewoon tegen in van een pannenkoek in de pan dus dat waar het zeg maar. Maar dit Ja. loopt echt als een soort van drillpudding en daar in die pannen lezen. Klopt. En dan maak je zo'n dikke pannenkoek. Ja, ik vond het wel lekker eerlijk zijn, maar Ja, nou houden dus nog, er is dus ook nog een Ja. orenversie. ja. Die vind ik dus wel lekker. Dat heb ik laatst keer gehoord. We kennen in Reis, bij zijn tentje. En dan hier ze Japanse pannenkoeken. Oh. Maar die zijn dus echt sadik. Die ben nog dikker. Maar dat zijn een soort broodjes. Heel apart. Maar dat is dus echt een soort, ja, hoe maar zien. Ik ben zo'n dikke jerrebaren hebben ze. Ja, Ja, in de bek. Oh, die maakt het. Die gaat jene. Die maakt het nest. Daarachter. Oh. Zo, daar zit zo'n ding. Ja. Dat doen ze hier in de buurt nog een heel product. Van die OEFA's pijlen. Dat Ja, ze van die daarop pijlen, ja. beleid kennen. Ja, dat ben ik best op. Ja, we zien de buurt ben ik ook wel niet bezig. Ja. Maar goed. Oh, weet je wat nou hoor? Oh ja, dat Ja, doen ze. die Dat Japanse krijgt alvast van het pannenkoek opklap eiwitskom. Weet je wel? Het is ook echt dat ze het op de plaat doen, dan is het een hele brok. Maar ze bakken tussen om 2 kanten en de rest is gewoon geën. Maar het is wel heel lekker. Het is echt een beetje, ja, Waar kun je dat krijgen dan? een beetje macaronachtig. Ja, ik eet in grains hellen. Ik wil 80 liter, dat wordt toch. In grains, grains. bij zo'n tentje, ja. Oh. Een Japanse tent? Daar hier zeg ja, daar hier zeg van dat fruit. Van die fruitgebakjes. Dus wel, dat lijkt het dan echt, het brood naar mango, maar het lijkt ook op mango. Oh. En dan is het En krijgt al, het is net een mango. ja, het is wel gewoon, maar dan is het een gebakje. Oh, zo, oké. Dus de doet things dat is gewoon echt naar je mango moet zien best, Ja. die het voor je lijkt. Maar als er in biest, dan is de chocola en er zit een gebakje in, maar het brood wel naar mango. Oké.
Maar het is dus net het fruitstuk mango, zelf. wat Lees ik het nou goed uit? Ik weet het niet. Vind je mango lekker? Ik eet eigenlijk nooit mango. Ja, ik vind het wel lekker. Het is ook een beetje zwietig. Ik ben net echt een mango. Als je hier hangt natuurlijk Bist u meer mango- dan zie je hier werkt bij dit café. Oh ja? Ja, zeker. Als we met Prins werken? Ja, meer dan zie je Oh. hier. Wat is dat hier dan? Ik ga hier altijd achter de bar staan en in de keuken Oh. en je voor bij de intree. Oh, wat grappig. Maar het is nou natuurlijk helemaal verbouwd. Maar Wanneer is het verbouwd dan? Want Periolien, toen er de brand was in de cafetaria, toen er de oven in de fik vleien. Toen moest de hele kroeg verbouwd worden. Daar wist toen net bij. Toen had het ook voor het uitgebouwd. Nee, dat weet ik net bij. Maar dat wie wel de dag dat ik die anders om 4 uur aan werk moest. Oh, ja. Dus ik ben wel een van de eersten die er wat van mij kreeg, ik in Ja. werk heb. Maar Wat is er dan? Doe die is er? patat bakken en ik ga achter Oh, de dat is bar best ook staan. wat eten. Ja, ik ben stug op eten. Ik mag graag eten, ja. Ik ging bij het heel interview horen eten gaan, kent ik wat eraan. Wie in het hele interview wel eten gaan kennen. Ja, Was ik dat wel bij een- mij in de keuken nog eens koken en ik heb het Ja. niet van die makken. Ja, inderdaad. Is er steeds maar nee? Ik heb van die dwaan kennen. Kookspinnen afkomen. Kook maar de goede kook dan, maar goed. Het lichtpunt, maar die is dicht. Ja, die is dicht. Maar dat komt omdat het vreed is, hè? Ja, Dinsdag en ja, donderdag dinsdag en zaterdag. ja. Ik vind dat wel een mooi plakje worden lichtpunt loods. Je kan dat wel leuke dingen vinden, Ja, hè? ja. Ik heb wel leuke meestal, maar ik heb wel wat iconische meestal hier. Ja, daar komen natuurlijk alle bekenden van hier in de opstreek. Daar Ja. ben ik direct wel zo. Ja. Oh, maar ik zie je. Ja, sorry. Ja, de camera duwt ik nog om bij de dek. Oh. Oh, is het, die ken ik niet. Ik ben een ding wel heel op. Ja, sorry. Ja, ik ken helemaal hoekers in. Dit is ouder wel heel modern, maar ik ken helemaal hoekers in mijn ding. Ah, dat... Fiets maar terug, maar je hebt Ja. haar geen ervaring. Nee, maar ze zullen natuurlijk niks. Die vrouw met de voet nou wat bij elkaar houden met het hoekje. Want dat is een rock'n'roll, man. Ah, nou denk ik bij mezelf, dan goos de fiets door Tom Broek om of naar. Ja. Ja, maar ja. Die Ik les weet net een het keer- niet. Dus je was meer ervaring met Lesner ran ik toevallig een keer Fietsen te met de rock is binnenstad. net relaxed? Ah, het kan wel, maar dan maakte er de hele tijd aan denken dat de voeten bij elkaar haast. Ja, dat is een vrouw. Maar door kan iedereen die het hele halleluja zien. Ja, maar ja, die man had... Nou ja, oké. Ah, ja, die man die had- shirt het net, want die fietst eraf voor. Nee, Oh, die had ik net een spiegeltje erop, dus ik kan er echt net correct onder zien. nee, dat er wel wollen zo. Ja, maar ja, wist je wat, ja, wie les ik daar mooi waar en ik ran toevallig door de stad, want ik ging naar een vriendin daar te keuren. Oké, ja, nou, Flint staat die stoel op die man. Die Ja, man, ze hadden een aparte maar ja, fiets. Ik kan niet nou al vertellen dat het geen ja, Nederlanders binnen die er op die fiets zitten, Nee, want die denk had, dat ja, ja, het zijn bordje ervoor op, maar platte groen. Ja, Fietsroute. ja, Ja, een druppel kaart. zie hij je nu zacht. Wat hebben we hier in de buurt? 72, 74, Oh ja, die, leuk. ja, die cijfers al. Van ja, die- zo, van die hè? rondjes, ja, hè? Ja. Van die rondjes, die steen je dan op die hoeken en dan kun je dat volgen. Ja. Ja, dat is die hele fietsroute Friesland, hè. Nou, ik had er dan nooit in hoe jij dat in het hele ding uitfietst had, maar het is helemaal... Ik kan je niet Ja, jas dan mag je bij. wel heel veel fietsen, hè? Dan mag je wel van een dikke fietsen lezen. Maar. Ja, nou, ik hou net zo van fietsen. Ik zit liever in de auto. Ja. Dan ben ik geworden vervoersmiddelen, ja. Nee, misschien. Nou, weer op even die fietsers hier. Dat ben ik zelf. Ja, dat ben ik zelf, maar die kon je het fietspaard Oh god, oh ja. Dat ging Ja, vroeger die ook al. kon Dat ook zou je het vroeger ook fietspaard. al, ja, doe je dat ook al. Altijd al. Ja. Dat ken ik net hoor, zo. Nee, dat ken je niet hoor. Nee, maar dat ken jij net hoor. Maar goed, dan wist je zo'n snackje bakken bij de Piepereens. Ja, dat is mijn hobby, hè. Oh ja. Ja, En wat- verstand en op 0 wat- frituur op 180. Ja, En wat wie dan die signature dish? al is het leven nog zo zuur, alles smaakt beter uit de frituur. En wat wie dan die favoriete ding om te maaien dan? Die Ja, je favoriete wist toch werkt snack? in cafetaria, dus dan baakst alles in de frituur. Buiten Maar, alles wat maar- er vast zit. Nee, maar dat zit er vast. Iets, wij misschien iets, wees nog ietsje meer. nou, maar zullen we hier in Den Nice natuurlijk, aan het begin hier weer wat broodjes en stokbroodjes, koos wel wat standaard dingen krijgen. Maar nadat de brand was, is het helemaal uitbreid en hebben we van die turbochefs gekregen. Maar we hier vroeger ook altijd ook carbonade en saté en nasi en bami. Er kost echt alles krijgen, die mellen, hè, alles. En ik neem wel nasi net in de frituur, toch? Nee. Maar, Alhoewel, uiteindelijk als het bij een Chinees bent natuurlijk. De frituur is dan misschien net, maar die bami natuurlijk, die werd heel bot in Gebakken vet. rijst. Gebakken rijst. Ja, dat ze natuurlijk bakken heel- alles. Ja, ze bakken alles. Ze bakken Een liter alles. vet ben je en de gist. ja, daar ben ik heel de meest een gauw beroerd van. Omdat er heel de olie, en het is vooral net olie die ze zelf wend ben uit te komen. Nee. Dus daar reageren heel de meesten heel veel op. Want ik hier het laatste, ik ging iets makken.
En dat hiek maar van het bargespek, ja, dat is het kerst, van het bargespek maken guanciale. Ja. Dat is van het wangspek volgens mij. Ja. Heel vet. Ik uitbakt en dan hiek er heel veel van die olie over. En dan hiek we wat in bakt. En ik denk, verrek, ik denk, dit probeert gewoon naar die nasi van de Chinees. Ik denk, want dat is een bakken waarschijnlijk al van het bargenvet of zo. Geen idee, wel echt vet denk ik, net olie. Ja, ze gebruiken of olie of een mix. Ja. Ja. Maar daar hebben we het haast alles frituurd, hè? Dit is trouwens ook mooi, hè? Maar goed. Dit is heel mooi. Lietenslat, gruttenslat. Ja. Ja, prachtig. Je hak invest. Ja, dat ga ik wel zien. Voor een trouwreportage toen. Oh, ja. Trouwreportage? ja, Voor wat dan? ik make-up en verdienen en dat Famke wil graag dat ik mij geef. Want die hier, ja, dat zien dat ik een foto trouwreportage dien hier dat ik zeg maar een beetje de verzwaring dat de jurk de heel tijd goed lijkt op een foto. Want heel de fotografen die Die man ik. hadden het toch wat minder rekken. Nou, het is wat toek. Ja. Hij had het zinnenpetje onder de helm. Ja, maar weer nog links of rechts? Naar huis, links. Oké. Mooi van die oor. Moest nou weer van mij af. Harre jas, dat had ik kwadratie. Ja. Ja, ik weet niet hoe lang alweer onderin. Ik denk, ik ga van Dokkum naar Beugem. Oh, jezus. Hey, jongen, ik maak graag autorijden, hè. Ik kom al toe. Ja, hè? Ja, dat vind je het wel fijn om zo Ja, wat jongen, ik onderin. maak graag een beetje omrijden. Omtoeren. Een beetje omtoeren, dat is je naast wat. Zie je, zit ik zo'n dat toerke, dat zit ik Ja, hier ja, dat nog. is de Jerrebaan, ja. Wat hast u met de Jerrebaan? Nou, weet ik niet. Ik vind het mooie beest. Ik ben een beetje mee opgegroeid, hè. Daar zit jong in, dat is ook wel. Dus ik bracht er over de Jerrebaan. Nee, maar het Oh. is wel hier om ons heen gewoon wel een heel actief iets. Ik denk dat het toch van mensen uit de stad wel bijzonder voorkomt met zo'n beetje chillen. Ja, want zo is het net leven in de stad bij. Nee, jasses, hoor op, vreselijk. Heel dat tuut. Nee. Nee? Nee. Maar de mensen met je trien, de mensen in de middle of nowhere daar immers. Ja, maar hier is ik heel daar. Tuut. En ik kan me Maar zo- dat is alles. En ik kan me zo voorstellen dat misschien als je in drag bent... dat Ik zo- zou dit nooit achter me laten kennen. Nooit. Nee? Dit, als dit zo is, zou je er nooit achter laten willen van tegenbouwde stritten. Maar als je je voorstelt dat het nog een huis is en dat je alleen maar gebouw van 4 meter heen naar je stenen. Nee, dat- Jasses. Nee. Nee, hè? Doe best net een stad, man. Nee, ik vind het heerlijk. Ik stap in de auto, ik rijd eens die keer ik stap in een minuut en ik ren lekker even een blokje om en ik ren even naar het bankje. Ik ga er mooi op zitten, heerlijk. Maar had je dan nooit in de stad... Had je wel eens in de stad wennen dan? Of had je wel eens- Ja, ik ga wel eens een week op in zijn huis past in de stad, maar ik word beleerd dat ik naar huis kom. Beleerd. Ja, hè? Ja. Ja, voor fucking Goudrailie. Nooit in de stad. Nee, hè? Maar als je nog in de stad wennen moest, welke stad zoals dan het laatste wennen ze wel? Of wennen? Oh, dat is echt wel een lastige vraag. Die 4 of 7, joh. Maar Ja. ja, had ik dan toch, ja. Als ik kiezen moest. Zo is dan iets in, ja. Nee, zeg Ik maar. denk Rotterdam. Oh, Ik vind dat gewoon echt een mooie stad. Overzichtelijk. Amsterdam had al even die stegen en Ja, stritten. ik En in snap- Rotterdam ja. is het wat duidelijker. Het is wat Het meer. rommel van opzet. Ja, roem erop zet. Gewoon wat overzichtelijker, duidelijker. Natuurlijk aan de ene kant negatief, omdat ze natuurlijk gebombardeerd zijn, dat ze daar door de hele stad natuurlijk in die zin heropbouwen moesten, maar Ja. gewoon wel rond te maken. Maar het is wel mooi. Het is Ja. wel een mooie stad, vind ik altijd. Ja, nee, layout als niks voor mij. Nee? Nee, dat zou niks van mij wezen. Waarom net dan? Waarom lagen Maar we ik dat zou net wel door? meer, ik zou misschien wel ooit in de buurt meer van de stad wonen willen, maar ik zou dit nooit achter laten kennen, zeg maar. Nee, maar dat snap ik wel. Je Het weet maakt wel fantastisch, green maar- blauwen, het maakt echt green blauwen, want anders dan sla ik mijn kop helemaal op een deze kant niet. Dat komt net goed. Nee, maar, aan de ene kant, dat snap ik wel. Hè. Dan had je echt wel mooi de natuur en zo. Hè. Dat je ook zelfs ik wel natuurlijk. Maar aan de andere kant de geneugten van de stad, zeg maar zeggen. Hè. Het Ja, maar ja, als de uitgaansleven zus of naar, noem maar op. Of, Ik ben altijd heel blij dat ik uit Amsterdam waai en ik kom hier weer in de buurt. Ja, ja. Hier waai ik, hè? ja, ik heb nog een stukje terug. Oh, hier riekt nog een eentje via. Ja, ik ga er ook zo even zien wat er nog is. Nou, dan gaan we naar Westergeest. Ik heb wel een derde, Oh, ja. daar waai mijn broer en zus. Oh, heeft er een goede snackbar dat je zit dan? Dit is een heel goede Ja, snackkamer, de maar bonte Mel hond. is beter. Ja, oké. Wel eens. Dat is meer keus. Ja, zo. Meer keus. Ik wil niet zeggen dat dit net goed is, maar Die die wel Mel een is meer keus. situatie, hè? Maar goed. dat- Rioch had voorrang, dus doe maar Wat? alle kanten. Rioch Ja, had zo, ja, voorrang. ja. Samen is het gewoon beschermd. Wat doen we eerst naar links? Ja, maar het is een kruispunt. Ja, oké.
Ja, dus als er in je wijk komt mij toe voor, zo bedoel ik. Ja, als er in je wijk komt mij oké, toe. oké. Het is gewoon een kruispunt, alleen als je zit, krijg wordt overzien komen. Ja, dit wordt een gek. De biening. Oh, geen. Dat wie vroeger mijn spazen kwallen, maar die ziet vroeger de oren kant uit. Oh, zie ik. Thank you weer. Dat is nice hier. Ja, thanks het John hakt in Ja. het huis. De bloemenwinkel zit ernaast, het hakje. Jongen, ken het al beter. Daarnaast zit een kapsalon. Oh, komt er ook wel eens door? Nee, Oké, nee, maar wat has je wel beholpen? lang hier hè. Oh, ja? Ik ga zo lang, ja. Ik ga Oh. lang hier. Maar had dat net los dan? Nou ja, als wij heel daar in de bek gehad van Damme, daar hou ik net van. Oh. Nee, dat vind ik niks. Maar doe broekst in eigen hier dan ik als in drag of dat Ja, dat kwam ik dan helemaal omheen en dan toepeer ik het en dan doe ik zo'n donut ding, dus was zo'n hier heel stuk, zo'n dikke. En daar zet ik dan weer een hier stuk omheen. Dus dan liep het krijgt dan weer het eigen, maar dat is dan, nou ja, 50% echt en 50% nep. Ja. Was het juist is echt en wat er uitsteekt is nep, zeg maar. Ja. Ja. En was nou die eerste volgende klus dan, hè? Nou, ik maak morgen naar Grains. En dan moet ik invallen omdat een van mijn collega's een sterfgeval hier in de familie. Een van die collega, een drag queen collega? Ja, die hier een sterfgeval. Jij bent mijn broer. Oh ja? Ja. Zin er Mijn kwaadzuske die is even Wat? mijn eigen drugspuit op de gong. Nee hoor? Oh. Ja, die denkt dat hier dat het ook hetzelfde leven. Oké. Ja. Ik wil zeggen, mijn vrouw is ook volop meer actief in het tuin. Ah ja, dit is ook meer het waar dat ik een beetje opgegroeid ben, zeg maar. Ja, Dit is zo, wel ja. waar ik meer kam in parken ben wen je. Dan kunnen we allemaal in daar rijden. Ja, rustig. Dit is Westergeest? Ja, dit is Westergeest. Dit zie wen je, zie wij nou je, maar zie wen nog die terren besturen, maar zie wij nou je. Mooi kerk trouwens, ja, de bliksem. Dit is wie vroeger de kerk met de heegste toer van Friesland. Hè? Oh. Maar die is invleend door een straaljager op een vliegtuig. Oh. En toen is er heropbouwd, maar nooit best hegen ze het er weer. Nee. Voestrum? Voestrum, ja, dat is de officiële naam van Westergeest. Oh, Vroeger wie dat er naam. het Fries kan je dat dan... Fries, ja, Voestrum. Oh. Dit is het Kwaalhoes, dit is ook een bed and breakfast. En dat is bed and breakfast en café. Ik wist net Westergeest zo mooi weer trouwens. Hier is bed and breakfast. Nou, dit is helemaal verbouwd. Dit is de oude vakkersplaats van vroeger. Hier zit natuurlijk de orgelhandelaar. Oh, orgelhandel. Ja, dit is echt mooi. Dit is een huis, hè? Kun je het je voorstellen? Wat dit dit? is in je wenhuis. Ja, Oh, jeetje. dat went in je familie. Nou, ja, goed van mannen dan. Ja, jong, dat is mooi. Dat wie vroeger, de vakkersplaats deden. De playback show Dwarpshuis, wie het vroeger. Maar die steekt naar Hoorn net zitten. Ja, die gaat Jerry's. Ja. Ja, die went op camping. Camping? Ja, dat is Maar daar wie zit op de camping, ja, daar zit de camping. Gewoon het wetter. En daar werd gewoon begin daar hier. Daar zit ook een Dat in camping. Westergeest. Voor mij werd de mem van Bart die wij in Westergeest. Bart, welke Bart? Mijn collega. Bart Volbeda. Hoe heet dat? Ja, nee, Volbeda, nee, die waren hier net. Ja, maar ik ben letterlijk import. Annelies Volbeda, die Ja, king Annelies. wel. Ja, dat Ja, is die hem. king wel. Ja, dat is een mem. Die king wel, maar werd die wijn weet ik niet. Maar komt wel, die Westergeest. naam komt me heel bekend voor. Maar werd die wijn, dat weet ik niet. Nee, dat zoek ik net niet. Maar... Oh, wel, ik ben hem ook in West. Dus ja. Maar die namen, dat link ik wel voor direct. Dat ik denk, ja, dat komt me wel bekend voor. Die achternaam is net zo vaak. Nou, dit is het Leppersheim van vroeger en dat is nou een vakantiepark. Leppers hier? Wat is dat? Ja, nou, vroeger hier is die een grote pool en een vierletten zie je. Ah, ja. Dan gingen ze van die stijgers en dan koest vierlep, een grote glierbaan, zwembad en vroeger is die het hakje. En dan konden we ijsko halen. Je bent ijskohakje, een bakje patat. Ja, dat is gewoon midden op dat gasveld, zo'n heel ordinaire voetbalkantine. Ja. Als er binnen kwamen ze er ook tot dan naar de bak, zeg maar. Oh ja. Die smokte daar een politie. Ja. Dan heb je echt nog zo'n ouderwets kantinetje. Oh. Nou, toen ben die meesten ermee ophouden en toen is het echt vervallen, zeg maar. Toen wie het gebeurd. Ik kan je wel omdraaien, dan draai ik mij nog. Ja, ik is beter zo'n stukje van, ja, ik is die wel draaien op zich. Nou, Ik is zeg beter maar, daar een ja. stukje, daar zit een reetje, daar has wat meer zicht. Ja, Maar als die twee kanten verkeerd, soms just het net heel lekker goed. En je wordt best wel het jaar altijd op dit eens. Ja, hè? Ja. Ja, kan je. Ja, ik liep altijd En heel daar zie je vroeger altijd in de Kate. Hier, in Oh, de ja? reet. Ja. Bij Halbe. Maar waar dan? Ja, maar de jeugd van mijn leeftijd. Die nou een raaie uit binnen. Wat, die nou alweer? Die haar raaie eigen huis. En die Ja, dat trouwd. doen we eens nog dus. Trouwd ben, zwanger, Toch? baby's. Ja, doen we eens nog dus. Beesten, jongen, die hadden alles. Ah, jongen. Steenpapier schade. Ja, oh, nee, dat? Ja? Ja. Oh, jeetje. Ja, dat breien wij. Maar je is mooi keer. Ja, toch? Ja, Dit is ja. een mooi Maar paard. doen we eens nog dus, toch? Net? Ja, ja.
Doe was net uit Hoerswij. En jij houdt dan nog de activiteitenboerderij, daarachter. Ja. Maar doe was net uit Hoerswij? Daar kun je toch wel eens even heen met die stagiaires van die. Even een midje boerengolf. Boerengolf? Dan krijg je een klomp op een stak en als de voetbaltruttel aan heen slaan. Sik die vertelt dat het moeilijk is. Ja, dat is echt moeilijk. Ze zitten dus begroeven hamers in de laan, met pijlen erbij, met vlaggen eronder. En dan krijg je dus een stak met een klomp eronder. Dus die klomp is net uithalen. Dus het is gewoon een klomp met een stak. Een klomp hout. Ja, nou, het is wel een klomp, maar je kist de voeten net in, man. Dus de bovenkant is dicht. Dus het is een solide klomp met een stak en daar moet je beslaan. Boerengolf. Nou, maar best proberen, dat is moeilijk. Niks. Dat is moeilijk. Dat is moeilijk. Ja. Nee, maar doe wel eens nog thuis, toch? En Corrie, daar staat wel eens die. Maar doe wel eens nog thuis, toch? Ja. Maar doe was er net uit of weer niks te Dat zullen vinden? we dan wel. Ja? Was je naast? Dat doet mij met Rutte wel eens zijn. Ja, kijk, ik zei ja, ze wilden er nog net uithalen. Nee, ik vind het wel makkelijk. Ja, snap ik. Ja, nou ja, mijn broer en mijn schoonzus, die had 12 liedjes, mijn zus had een liedje. Nou, dat is wel makkelijk. Het allemaal witsen altijd thuis is, daar zetten we hem terug door. Dan kunnen we het hier even in, het daar even in. Ja, dat was goede ervaring natuurlijk. Pedagogisch best wel zeer Ja, wist, ik maak graag met die band een beetje om pielen bij ons thuis. Een beetje kraatjes rijden en boekjes lezen en boeten en in jazz en even in de zandbak en ja. En wat is dan? Omewitsen? Omewitsen, hè? Ja, omewitsen. En soms is het ook mijn tante. Dat zei mijn nichtje nou die streeën. Ja. Die van mijn zus is wat ouder, maar die had een... nee, die had wat. Dus die praat net. Oké. En die horen, die zei het dus wel. Ja, soms is het ook een meisje. Ja, hè? Ja. En En daar vindt ze helemaal niks van. Nee, hè? Nee, daar vinden ze niks van. Nee, daar komt ze bij mij en dan... soms vraagt ze dan wel om mijn mem natuurlijk, van wat we zouden iets aan doen. Nou, we moeten we klaarmaken voor werk. Of zouden we iets aan make-up en ja, mag ik ook wel een beetje make-up hebben. Nou, dan komt zij bij mij boven en dan vraagt ze dat ze een beetje make-up aan mij. Maar wist, dat is wel... Het hoeft van die band net normaal te worden. Maar het is wel belangrijk dat ze erbij opgroeien, zodat ze er net van opzuigen. Nee. Mijn broer en mijn schoonzus kan altijd zijn dat ze de band er net bij wij horen willen, wist. En het is net dat ze nou beslist willen dat die band alles met mij dwam had. Maar het gaat er gewoon om dat die band wel gewoon zorgen dat iedereen gewoon mee is. Ja. En dat allemaal iets gewoon make-up op doet van het werk. En dat allemaal iets weer thuis komt, dan gaat het er weer aan. En dan is allemaal iets weer gewoon allemaal iets. Maar als er dan een ruimdenkende familie in die zin? Dat ja, ze, maar ik vind het wel belangrijk dat die band gewoon weten wat ik doe. Ja. Dus wel, dat hoeft net geheim te blijven. Nee. Nee, en als ze daarop praten willen met vriendjes of vriendinnetjes, ja of nee, dat maakt me niks uit. Maar zolang het hun er maar gewoon, als ze het maar weten. Als ze er wat van vinden, dan vind ik dat ook prima, wist? Ja, maar als ze hun letter bedenken, maar ik wil wel gewoon net dat ze net weten wat ik doe. Nee, dat hoef ik net natuurlijk, hè? Nee. Ja, dan zit je bij de tafel te praten over werkletter, bij die band wat ouder, dan begrijpen ze en dan ja, wat doet allemaal witsen? Dan ja, wat doet allemaal witsen eigenlijk? Nou, tot hoe lang is het werk eigenlijk doen eigenlijk? Ja, nou ja, dat ik mijn dochter van haar. Oh, dat was nog net. Dit lijkt ook wel een filmset van Jurassic Park size. Jezus. Dat is wel aardig. Ja, die kunnen krijg bij de vader komen. Haat ik wel mee op. Ja. Ik wil mooi dan met je grieën. Ja, mijn broer die werkt dus hier. Oh ja. Mijn zuster dus achter de helsjes. Husje dus eigenlijk uit op wat je naar huis leidt en daarachter. Dus als die haar jochtjes misschien hoe mooi uitzicht dat we haar. Husje dat. Die al die gieren in de BM met zijn heel groot gasveld daarachter. Nou, daar rennen we eens wat kokers en daar rennen we eens wat ponnykes. En die man had er wel een guide erin. Dus dat vind die band echt mooi. Dus ja, zeker. Ja. Ja, die band vindt dat prachtig, want dat is beestjes. Best, ja, nee, dat is zeker weer. Nou, die hadden een mooie tuin achter in die band en wat omstouwen. Ach jongen, ja, maar ik vind het echt wel mooi. Die band wat buurt thuis en een beetje hoeren en een beetje gek eraan. Ja, dat is mooi. Ja. Ja. Ja, een lip of zo. Ja, wat zit je zit alles. Je kunt hier alles vinden, alle beesten. Alle soorten, maten en kleuren naar weer. Ja. Oh, ik denk op deze witte kweekstaart. Het boomwandje Wipster. Ja, ik ben net zo goed met beesten naam, ja. In het Fries vooral net, denk ik. Nee, paradijsvogel had wel op. Nou, dat is zelfs toch? Hè? Ja, daarom. Gelukkig heb ik die benaming wel.
Dat is de belangrijkste, hè? Dat is de belangrijkste. Ja. De paradiesvogel. Ja, we hebben wel wat van die vogels. We komen wel wat van die mereltjes en sabu's. Oh, En, dat is van- dat is de wat is herberg. daar eigenlijk het Friese woord voor? Waarvoor? Een merel. Een kliester dacht ik. Oh, is het klister. Ja, ik wil een kliester. Dat is eigenlijk net heel spannend. Nou ja, zullen we hier onze skipjes Ja, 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 en de ja. boren gaan hinderken. En Wat lijkt het trouwens heeg staan, hè? Dat wij wel Ja, dat gaan we mij opzetten hier. Oh. Ja. Je bent bang voor het hele water. Ja. Oh. Ja, dit is nog relatief jong, denk ik, hè? Nee, als je het huis... net, Ja, dit huis zit er nou goed zien hier. Oh ja. Ze de reden, ze wie waren vroeger hier leeg. Ja. Alleen nog dit rent al. Dus hier in het gas, als we daar het huis bouwen, zou het nog leger staan dan het eerste stier. Maar zie, als nou hier steen bloost en de zuster zou hinnen, dan just dat het huis precies op het wei van het level van de wei bouwt is daar. Ja. Als die staat er hinnen just. Ja. Dan zit we een Ja, beetje ja. meer in het verband van want anders lijkt het heel raar. Ja, dan lijkt het wel leeg, denk Ja, ik. die tekening hier ze maken in 3D en dan lijkt het heel friendly. Lijkt het net als krijg just dan het in God. Ja. Ja, dat lijkt heel raar. Nee, dat snap ik wel. Toen hadden ze huis op terpjes zetten hier, hè. Ja, mooi. Ja, maar het is Springt alleen nog er- al springt er dagen ook omheen en naar beneden ben je al het heuvel op een deel. Maar voor de Ja, dat rest... valt wat uit, hoor, die heuvel. Ja, dat valt ik wel wat aan. Ja, Oh, maar ja. winter is dat een vreemd ding. Ook, dan Oh, krijg dat je is heel ijsbaan. mooi. Ja, dat is niet ijsbaan. Ja, dan kun je maar beter via de zitkant. Want dat was Ja. dan beneden niet omdal. Ja, Ja. dat had me wel eens een Nou, blauw plakje skilt. Het wie meer waar genoeg, weet je. Ja, ik vond het hartstikke gezellig. Meer joh. wat in die buurtje wat rondrijden, dat is wel leuk. Om Ja, dat nou, ons eigen te zien. Ik ben kwart door deel 2. Deel 2, En ja, dan nee, deel maar twee. iets hier, hè. Dan gewoon iets hier. Ja, en dan doen we deel Vond ik wel 3 leuk, en dan doen we de interesseren. vragen andersom. Oh, is om. Ja, dan stel ik de vraag. Oh, dan stel ze de vraag. Ja. Dan riest ik. Ja, dat is goed. Ja, Gaan we dan bij de ja. up? Oh ja, nee, jongens, maar de up worden jongen. Dat is een mooie auto, zie je, hè? Ja, nee, dat is wel. Ja, Ja, dat- die doet wel heel best. Wel Ja, heel die best best? rijden. Ja, jongen, dit is er niet aan het trainen. Oh, ja. Dus ik Amsterdam net zo'n auto, gaan we dat denk ik nergens kwijt. Nee, oh, dan mag natuurlijk Dus is dat maar de hechten, als die hier op de parkeergarage net inrijden Oh, kist. dat is hem wel. Nee, maar dat is, ik ben echt plat, ja. Dat is wel leuk. Echt Zo'n plat. autokast er nog in komen. Maar echt breed. Ja, dit is wel breed. Brede ja, auto. Ja, dat is wel, ja, zeker. Ja. En het is een lange auto. En maar toen Ja. eens even proberen om een Prinsengracht tussen zijn parkeerplakje te komen. Die Nee, bent en dat- snel dat is en wel, net jip. Maar Dus dat- ik denk, ik maak mooi zo'n kan je autootje beter gaan. in je uppie. En werk ik in Utrecht 3 en dan denk ik, oh ja, een plakje, dat past er mooi tussen. Dat past altijd. Ja, Fantastisch. eigenlijk Dat al is is er een kant uiterin, dan ken ik al haast tussen vaak. Ja, volle grutter in Ongeveer net. hetzelfde, denk ik, ja. Ja, volle grutter in net. Hij is wel wat langer, maar nou, dat is een mooi lidsbakje. Mijn VW up, ken ook mijn alles. Hij is wel wat smarig, je maakt even Ik scan. zei ja, ik ken van mij, dat is er een Rutten Ja, hij is zwart. Maar Hij goed. is zwart, ja. Het is net een grijze auto, zwart. Ja, maar ik zit er in Rutten. Ik denk, op de Rutten nog zo smarig, op de Rutten nog zo Nou, smarig. beide een beetje. Alles zo. Maar die van mij ben ik wel een beetje smarig. Ja, dat die klopt. zit er net altijd skin uit. Dat is Nee. niet jouw niet, joh. Niks, dat ben de boetenkant van die ruten. In het boetenkant, ja? Ja, maar wie In had het je... boetenkant, woman. Wie had hier echt een heel prot... Het was een heel vochtige auto. Nee, wie had hier een heel prot van dat stomende zon. Oh, Omdat die zo. eerste bord in een room te bijen. Dus we die ruten heel Maar smarig die vroeg wel vreemd, die heel vochtige auto. Die werd altijd heel wierd. Oh, Maar er stiert waarschijnlijk wat water in. Dat is een auto dat ik zelf gewoon. Er stiert achterin stiert een plassen water erin. Ja, dan maakt even zo'n vochtvreter erin gaan. Dan is het samen Nee, dat kleden. is gewoon echt een plassen water. Dan moest gewoon echt iets in een dingetje onderuit loeken en Oh. ja, je lekte gewoon naar binnen daar. Ja, maar In BMW, moderne dat is auto's wel hadden dat net niet. Maar als bij oude auto's, wisten Ja. we dat dan in de door, hè, dat rubber kon de zitkant in de door erin lopen is, dan maakt ook wel eens water uit. Ja. Als je, dan haast je sa. Oh ja, je zit nog wel, zit wel een dapje, maar er komt niks uit. Maar Dat hoop ik net, zei ze. dan kun je daaronder zo'n dapje eruit halen en dan rent er gewoon water uit. Ja. Dat is voor als er doorheen water plas, Ja, ja, zo- dan dat vangt kon die wel, auto ja. op. Zoals vorig jaar, nee, of 2 jaar in of zijn boetenpost, dan weer zo'n wolbreuk geweest daar. Jongen, nee, dat is echt precies 2 jaar in van de week. Maar ik kreeg van de Ja. week van... Wacht, ik ga die filmpjes. Oh ja? Die kreeg ik van een vriend van mijn thuissteward. Die zei, ja, wie naar paard. Ja, want ik weet nog, wie zei de mem, jongen. En ik kom wel eens net in boetenpost, maar wie zei de mem, die wij in boetenpost. Nou, joh, weer een wolbreuk daar, joh. Dit wie je bij het tankstation in man. Twizel. Jeetje. Dat is er bij... Zie, dat staat gewoon een lieke heen aan de stoep. Zie, hier komt die aan. Oh, komt hier net aan. Nee. Oh, een maat is het. En dan leidt er aan heen, hè? Ja, en dat is weer in Twizel. In boetenpost is het nog een stuk minder, ik idee. Ja, jongen, wie had daar een blokje om doorheen de beste toeren.
Ik zal eens even zien dat ik dat direct Nou, je bereidt je maar een aan drinken, net. Ja, wie bereidt er dan heen hoor? Ja. Mensen, Meesken. hoi. Hoi, dan weer een fotomaatje en dan kom je Groetjes. Groeten. Hoi. Groeten maar weer. Had je de opname alweer of had je het nog zetten? Gewoon een keer. Oh nee, sorry, dank je. Nou, dan doen we een weekend na. Ja, nou, we hebben een weekend aan. Dan gaan we dan naar McDonald's.